Ja hoor. Ik heb niet al. Dat wel weer. Die andere hoort erbij. Ja, dus maar of wil je alleen die kant? 3 euro. Wie dit duur? Maar dat is beter, ja, het is langer zo, maar dan maakt het dus iets, maar ook niet altijd. Patil moet doen, patil. Hoe zou je presenter hebben dan de fotografie? Ja, pistache van. Zou ik in pistache van? Ja, die is jouw presenter. Lasje dat even apart. Lasje is apart. Ja, zo laat was. Ja, dat zeker. Ik die nog wel niet, ik niet. Doe dat zo. En die regeling. Laat van de rest is niet meer zo. Nee, ja, dan moet ik maar moe verwarring. Maar ik weet wat ziek die Joda. Hier bij Jeroen kan je ijskoos verkrijgen. En aan het uiteinde van de haven, aan beide kanten, kan je hout krijgen. Oh nee. Maar wij, de zaakmeester bepaalt. Nee, maar dit wil hij wat geholpen. Ja, dat is wel. Maar dan laten we wel staan. Ja, er zit ook wel een papier in. 25 euro. 27,5. Dit gaat goed, jongen, kom op. Nee, maar dat ga je net met je streng zijn. 27,5 op dit moment. 30 euro. Je hebt misschien wel 35 euro. 35 euro. Van extra beginnen we net, dat is één jongen. Ik verdien van alles. Dat ook? Ja. 35 euro. Eenmaal. Meer mensen die te lang hebben bij de blender op dit moment. Weer belang. 8 euro. Nee, 8 euro voor deze jongeman. Hé, chat, ik kom even deel. Ja, wat voor shitje, haast al even. Oh, sorry. Nee, dat 2 euro, ja. Ze weten dat ik hierheen kom. En die vrouw becijfers, ja. 2 euro. En hier meer dan 2 euro. 2 euro. 100 euro heen. 4 euro, kind nog één keer. Even nog blenden. 2 euro. 100 euro. 100 euro. 7 euro. Ja, dat is goed. 7 euro. Halve euro van is de windring op dit moment. Halve euro voor die mevrouw. Halve euro voor die mevrouw derde. 13 euro. Dit is namelijk de 1 euro zit in de aanschap in het. Mevrouw. Dit is eruit, die mevrouw. Is er hier in die mevrouw nog een gelukkig maatje wel voor 1 euro? 1 euro. Alsjeblieft. Ja, val niet aan het bankje zitten. 4 euro. 4 euro van dit bakje. 4 euro op dit moment. En hier meer dan 4 euro. Loop eens in. 2 euro. 4 euro. 5 euro. 5 euro. Oh, zal er even net voor hier. 5 euro. Nee, dit is ook 5 euro. Maar het er in. 12 euro. 8 euro.
Hij kan Engels geloof door de vleer, maar heeft de munt in, maar heeft de microfoon uit hebben, want we denken dat het wordt. Ik ben er net leeg. Er staan hier nog 4 maskers van hetzelfde. Je gaat er even de band op dan. 10 euro. Ja, het is een zinger. Ja. Ja, wat zou ik het nou? Je maar de vrouw nou leiden. Ja. Goeie zaken gedaan? Grootvader is klok? Ik hoop dat het werkt. Ja. Mooie puzzels. Dat is wel werk mee bezig. Ja, mooie taxi. Poster en een heel mooi leren tasje. Mella, doe eens met tasje. Geven we een bestuur? Ja, zo echt? Is dat het mooiste? Ja, jullie gaan dan. Ja, De landmijnronde, heerlijke win. Zo, maak een landwijn. Maak in de winkel. Dan even sjurren. Pakenbeppers oplet. Hele mooie ledikanties bij de meubels. Bij de band. Ja,